Bij duizenden huishoudens kwam geen of nauwelijks water uit de kraan. En dat was vooral ongemakkelijk. Het toiletten doortrekken doen we later, als water terug is. Het is even behelpen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Uitzonderlijk besproeiverbod voor boeren. En ambitieus Kloetingen wil zich meteen laten gelden. Goedenavond. Flessen drinkwater die de deur uitvlogen bij supermarkten. En emmers die gevuld werden met zeewater. Voor wie water wilde hebben of de wc wilde doorspoelen in Vlissingen en omgeving zat er niks anders op. Door een lek in een waterleiding zaten Vlissingen en omstreken zonder water en kampten andere Zeeuwen met een lagere druk. Het lek ontstond afgelopen nacht en lange tijd was onduidelijk waar het zich nou precies bevond. De veiligheidsregio riep iedereen op om mee te helpen zoeken en uiteindelijk was het de 4-jarige Sam uit Oost-Soeburg die het vond in zijn achtertuin. Hij keek zeg maar uit zijn raampje en hij zei van ja, de beek die stroomt heel snel. Papa, wat is er aan de hand? Hé Sam? Ja, en toen? Toen gingen we kijken, hè? Ja. Veel mensen zijn Sam dankbaar. Ja, dat denk ik ook, hè Sam? Hé Sam, je wordt hartstikke beroemd. Ja. Ja. Bij het storingsnummer van Evides kwamen zoveel telefoontjes binnen dat het nummer overbelast raakte. Via verschillende NL-alerts werden mensen opgeroepen niet meer te bellen en zuinig aan te doen met water. Na de vondst van de lekkage is de betreffende waterleiding afgesloten. En gaan we naar verslaggever Mark Rijk. Die staat voor ons in Oost-Soeburg, vlakbij de plek waar de breuk dus ontstond. Ja, Mark, hoeveel huizen zijn er nou eigenlijk getroffen door die breuk? Er zijn ongeveer zo'n 20.000 huishoudens die niet of nauwelijks water hadden vanmorgen. Ja, en dan gaat het vooral over de kernen Vlissingen, Nieuwdorp en Koudekerke. Ook omliggende dorpen en plaatsen hadden er last van, want daar kwam maar een heel klein straaltje water uit. Ja, en dat betekende dus voor heel veel mensen vanmorgen niet douchen, ook geen bakje koffie, maar bijvoorbeeld ook niet het toilet doorspoelen. Heel veel mensen die gingen op zoek naar een alternatief en die vonden ze vooral in de supermarkt. We werden wakker, we zagen dat niks werkte. Ja, ik ben meteen naar de winkel gegaan. Ja, ik heb een dochtertje thuis zitten, die moet ook natuurlijk gewoon de voeding kunnen krijgen. Ja, heb je toch water voor nodig. Meer mensen sloegen water in. In de supermarkt was om 10:00 nauwelijks meer water te krijgen. Ik merkte wel dat meer mensen hetzelfde idee hadden als mij, geloof ik, vanochtend. De waterdruk werd gisteravond laat al minder. Vanmorgen kwam er nauwelijks meer iets uit de kraan. Ja, hij deed het ineens niet meer. Dus ik wou mij gewassen en ja, dat ging natuurlijk niet. Dus ja, het is gewoon nog maar afwachten nou, hè, hoe lang het duurt. In Hotel Fletcher Arion konden zo'n 150 gasten niet douchen of naar de wc. We hebben nu water gehaald bij de Aldi en onze eigen voorraad nog opgemaakt. Van wat we normaal het restaurant meegeven. En we hebben gisteravond ook nog de ijsblokjes en klontjes die we nog hadden. Die hebben we laten smelten eigenlijk in een pan, een laag vuurtje. Dus we hebben hier ontbeten, we hebben water gekregen, dus het is allemaal prima geregeld. Maar ja, toilet, alles waar je water voor gebruikt, tandenpoetsen, je wassen. Ja, dat is even aanpassen. Ja. Hoe doet u dit nou zonder water? Ja, zoveel mogelijk met spuitbussen. En toiletten doortrekken doen we later, als water terug is. Het is even behelpen. Ziekenhuis ADRZ heeft grote watertanks in huis en ondervond geen problemen. Ouderenzorgorganisatie WVO Zorg schakelde over op het noodplan. Op sommige locaties was er helemaal geen water. Andere locaties hadden heel gering water, druppelend gewijs. We hebben snel gezorgd dat daar in ieder geval een noodvoorziening was in de vorm van flessenwater, zodat de meest noodzakelijke zorg geleverd kon worden. Nou, ik vond het niet zo leuk natuurlijk, hè. Maar anders dan een keer maar douchen natuurlijk. Maar dat kon hebben ook niet bij ons. Er kwam een klein beetje uit. Niet een klein beetje. Ik maar een beetje gestopt. Ja, dat heeft de zussen gedaan, hè. Ja, Mark, tot slot. Hoe staat het nu met de storing? Wanneer kunnen de mensen zich volledig douchen? In ieder geval heeft Evides aangegeven dat iedereen in ieder geval weer water heeft. Al kan de druk wel wat minder zijn. Wel het advies in ieder geval om tot 8 uur vanavond minder water te gebruiken. Dus ga in ieder geval nog niet douchen tot die tijd. En dat zeggen ze om een piek te voorkomen en daardoor er weer minder water is. En ook het advies van Evides in ieder geval, wanneer je water wilt drinken, ga het dan even koken 3 minuten voordat je het drinkt.
Nou ja, ik sta hier aan de Vlissingse straat. Hierachter, daar is die breuk dus ontstaan. Daar gaan ze morgen aan beginnen. En daar gaat waarschijnlijk ook wel duidelijk worden hoe die breuk uiteindelijk is ontstaan. Mark vanuit Oost-Soerburg, dankjewel. Boeren mogen geen water meer halen uit sloten en kreken om hun land mee te besproeien. En dat is uitzonderlijk. Waterschap Scheldestromen liet vorige maand nog weten dat een zogenoemd onttrekkingsverbod niet nodig is in Zeeland, omdat in vergunning is vastgelegd tot welk peil er water opgepompt mag worden. Door de aanhoudende droogte is de maatregel nu toch nodig. Het waterschap vreest nu voor blijvende schade aan kades en oevers die uitdrogen en inklinken. Voor Tolen en een aantal gebieden in Zuid-Beveland geldt een uitzondering, omdat die nog genoeg zoetwater kunnen krijgen. De Oost-Westweg op Noord-Beveland tussen Kampeland en Wissekerke was vannacht afgesloten vanwege een gaslek. Het lek werd rond 10:30 gisteravond ontdekt nadat er meldingen binnen waren gekomen over stankoverlast. Het lek bleek in een transportleiding te zitten ter hoogte van Bosdijk. Niemand heeft zonder gas gezeten omdat de gaslevering werd omgeleid. Het repareren heeft de hele nacht geduurd en vanmorgen vroeg werd de weg weer vrijgegeven. In Schoondijk is vanmorgen een vrachtwagen compleet uitgebrand. De bestuurder kon op tijd uit het voertuig komen en raakte niet gewond. De brandweer heeft de kleine vrachtwagen en de omliggende begroeiing geblust. Bij de brand kwam veel rook vrij die vanuit Vlissingen was te zien. En de politie zoekt naar de 13-jarige Charlène Heij uit Maastricht. Het meisje wordt nu ruim 2 weken vermist en het vermoeden bestaat dat ze in de gemeente Goes zou kunnen zijn. Ze is voor het laatst gezien op 9 juli in Maastricht en droeg toen een felroze trainingspak en zwarte sneakers. De politie heeft aanwijzingen dat Charlène samen is met 1 of meerdere mensen en iedereen die iets weet over haar verblijfplaats wordt gevraagd om contact op te nemen met de politie. Voetbalclub Kloetingen blijft onverminderd ambitieus en wil na de promotie naar de 4e divisie ook in het komende seizoen een rol van betekenis spelen in het amateurvoetbal. De club is nu in voorbereiding op de nieuwe competitie. Kloetingen is nu een weekje in training en dat betekent hard werken in aanloop naar het nieuwe seizoen dat over 5 weken begint. Maar de spelers staan te trappelen. Het is lekker om weer op het veld te staan met de jongens, de interactie, oefenwedstrijden spelen. En je bent gericht eigenlijk al meteen bezig om naar competitiedag 1 te werken. Er zijn ook jongens die zeggen, oh, die voorbereiding, ik word er zo moe van. Ja, ook dat heb ik ook wel eens hoor. Dat steek ik ook niet onder stoel of bank. Hè. Voorbereiding draait toch vooral om het opbouwen van het conditionele aspect. Daar hoort lopen bij, dat is niet de favoriet van een voetballer. Ook van mij niet, maar het hoort erbij, part of the job. Kloetingen werd vorig seizoen kampioen in de eerste klasse en komt nu uit in de 4e divisie. De club is ambitieus en dat is voor de nieuwe spelers, zoals de 32-jarige aanvaller Jorik Mijnheimer, overgekomen van Baronie uit Breda, reden om voor de club te gaan spelen. Ik vind het tof om bij een club te spelen die in een goede fase zit. Hè. Ik bedoel, Kloetingen een super mooi jaar gehad afgelopen jaar. De ambitie gehaald om kampioen te worden. En dat is mooi om om daar hopelijk dit jaar ook een steentje aan bij te kunnen dragen om op te kunnen doorpakken. Ja. Dat geldt ook voor verdediger Jesse van der Linden, die over is gekomen van tweede klasser MZC 11 uit Zierikzee. Ik wil hier gewoon knallen. Ik wil hier gewoon laten zien dat ik hier thuis hoor. Wanneer is voor jou het seizoen geslaagd? Als we met het team goed hebben gedaan en persoonlijk gewoon een basisplek hier heb afgedwongen eigenlijk. De nieuwe trainer, de uit Middelburg afkomstige Juriaan van Poelje, laat zich gelden. Van Poelje woont sinds kort in Maastricht en komt dus 3-4 keer per week naar Kloetingen om zijn ploeg klaar te stomen voor de competitie. Ik sta wel voor een bepaalde energie en voor een bepaalde frisheid en voor een bepaalde intentie. En we willen altijd het spel bepalen. En dat betekent aan de bal het spel bepalen, maar ook zonder bal zorgen dat er gebeurt wat wij willen dat er gebeurt. Als we willen dat de tegenstander veel de bal heeft, dan krijgen ze veel de bal, maar dan bepalen wij dat. Kloetingen wil de baas op het veld zijn. Altijd. Met het vertrek van Dano Laurens naar Jong Sparta, Laurens werd met 26 doelpunten topscorer, verliest Kloetingen op papier heel veel treffers. De nieuwe spits heet Ruben de Jager, overgekomen van Hoek. Dus je mag er 26 in gaan schieten, Ruben, dit jaar. Ja, heel veel mensen hebben dat al tegen mij verteld inderdaad. Ik zelf zie het niet zozeer als een wedstrijd tussen mij en Dano. De jongen heeft het fantastisch gedaan en een geweldige stap verdiend. En nu is het aan mij inderdaad om er wel 26 in te leggen. Maar dat doe ik uit de naam van Ruben de Jager en niet voor Dano. Het brengt geen druk met zich mee? Nee, ik heb wel voor hetere vuren gestaan hoor. De competitie start op zaterdag 27 augustus met een uitwedstrijd in Zuid-Holland tegen Capelle. Hoe hoog Kloetingen kan eindigen dit seizoen zal pas na een wedstrijd of 10 duidelijk zijn, denken spelers en trainer.
Vandaag was het nou weer eens een Hollandse zomerdag. Met hier en daar een buitje, maar in de middag opklaringen met een aardige stevige westenwind. En die wind gaat de komende uren liggen. Morgen start de dag nog met de kans op een regenbuitje, maar daarna net als vandaag opklaringen. En dat alles bij maximaal 21 graden. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een mooie avond.